Ja! Ik moet lezen, jongen! Ja! Respect voor mij, jongen! Oh, nou dat is er ook niet mooi. Oké, luister. Beste shit. Oh nee, beste shit. Beste man, Sinterklaas staat zo eens te denken dat Mark maar nodig weer eens bij moest denken. Mensen zoals Mark Klein maar fijn zullen met een beertent en zo deze hopelijk zeer tevreden zijn. Het geschenk is deze doos, maar je maakt jou oh nee, in deze doos. Maakt jou zeker weten tevreden voor een poot. Het is namelijk alles. Maar ik weet zeker dat hij hiermee leuke momenten beleeft. Want wie had dat ooit gedacht? Maar dit spel was waar jij stiekem al jaren op had gewacht. Je krijgt nu... Maar deze houdt het wat meer in de huishoudelijke kring. Ligt vooraan de muur in de kelder. Mensen die zich aan deze spreuk houden, zijn aan het eind van deze avond niet meer helemaal helder. Maar dat moet goed komen. Je beste shit stopt maar met rijmen, want hij moet je surprise nog wel even in elkaar lijmen. Ik hoop dat het beter gaat dan het lijmen van dit gedicht. Heb jij cool Maar het is shampoo? nou eenmaal sinds een plicht. Tot volgend jaar. Groeten van de zin. Dus je lijmt gedichten.